Hoi allemaal, daar ben ik weer met een nieuwe video. Dit is mijn Pamlet Palette update en dit is nummer 4. Al is het inmiddels 2 maanden geleden dat ik een update gaf. Sorry daarvoor, maar vorige maand was ik precies aan het eind van de maand toen ik wilde filmen ziek en verkouden en ik klonk echt verschrikkelijk. En eer dat over was, was ik alweer zo ver bezig met het palet dat ik dacht, ik sla wel gewoon een maand over. En dan doe ik na 2 hele maanden wel een update filmen. Dus daarom ben ik nu hier. Het is dus inmiddels 2 maanden verder. Ik zal eerst even alle foto's op een rij zetten voordat ik laat zien hoe mijn palet er nu uitziet. Zodat je een beetje beter weet hoe het ook alweer eruit zag hiervoor. En dan gaan we kijken naar mijn paletje. En dit is hoe dit doosje er nu uitziet. Zoals je kan zien zit er alweer een nieuwe kleur in. Er zit nu dus de derde kleur in die eerst in mijn paletje zat. En dit is dus alweer de derde oogschaduw die ik uit mijn paletje heb gehaald en in dit doosje heb gerepressed. En dit is de bruine matte kleur. En in de vorige update zei ik al dat ik die wilde repressen omdat die niet helemaal lekker werkte. En dat repressen is gewoon makkelijker als je een wat groter doosje hebt. Dus dat heb ik gedaan. En zoals je kan zien ben ik ook al redelijk ver gekomen met hem opmaken. Er is alweer heel wat pen te zien. En het laagje is niet zo heel erg dik meer. Ik gebruik deze kleur elke dag in mijn crease. Dus het opgebruiken gaat redelijk snel. En mijn doel voor volgende maand voor deze oogschaduw is om tenminste de helft van deze kleur op te maken. En ik denk dat dat makkelijk moet gaan lukken. En dan voor mijn paletje. Die ziet er nu zo uit. Zoals je kan zien heb ik dus 4 lege oogschaduws. Waarvan eentje degene is die je net zag in het andere doosje. Die zat daar zo op de derde. Maar ik heb nog een oogschaduw op weten te maken in de vorige 2 maanden. Dat was deze kleur die hier zat. Zoals ik in mijn vorige update zei, ben ik op stage. Ik hoef nu nog maar 1 week. En daarvoor maak ik een hele simpele ooglook. Dus ik pakte iedere keer die kleur die hier zat. Deed over mijn hele ooglid. Deed die kleur van het andere doosje in mijn crease. En dat was het. Maar toen ging die kleur op. Dus toen heb ik wat anders bedacht. Ik ben verder gegaan aan deze kleur. En zoals je kan zien is die ook alweer bijna op. En dan gebruikte ik deze over mijn hele ooglid. Ik pak deze een beetje in de buitenste ooghoek. Daar heb ik een klein beetje meer pen op gemaakt, maar niet heel erg veel. En dan pak ik een kleur van een ander palet. Die ga ik ook nog laten zien. Het doel voor dit palet is eigenlijk nu om deze kleur op te maken. En als mijn stage afgelopen is, dan kan ik weer wat meer, dan heb ik weer meer tijd om een beetje te spelen met deze kleuren. Dus dan wil ik ook weer verder gaan met de gouden kleur. En deze blijf ik gewoon trouw gebruiken. Wat ik met de zilveren kleur ga doen, weet ik nog niet precies. Want ik vind dat een erg lastige kleur om te gebruiken. Ik vind het niet zo heel erg mooi staan bij mezelf. Hetzelfde geldt voor de zwarte kleur die hier zit. Daar heb ik al heel veel pen op geraakt. Maar ik ben er niet zo'n fan van, want er heeft ontzettend veel fallout. En dat is gewoon heel erg lastig om mee te werken. Dus misschien dat ik die gewoon zo laat. Maar dat ga ik nog zien. En dat zal ik dan vertellen in de volgende update. En dan voor nu heb ik dus nog een palet die ik ben gaan gebruiken om eigenlijk te combineren met dit paletje. Want hier zitten niet heel erg veel lichte kleuren meer in. Dus die ga ik ook even laten zien. Dit is het palet wat ik ben gaan gebruiken samen met mijn Selfie palet. Dit is een Salvation palet, ook van Makeup Revolution, in de kleur Run Boy Run. En uit dit palet heb ik 2 kleuren eigenlijk bijna dagelijks gebruikt. Hier zit een cream kleurtje, die gebruik ik als highlighter onder mijn wenkbrauw. En hier, zoals je kan zien, hier zit al een beetje een
dip in. Dit is een roze kleur. En die gebruik ik dus over die andere bruine kleur. Omdat het dan wat lichter is. En dan vind ik het er iets minder heftig uitzien. En wat draagbaarder voor iedere dag. En ik denk dat ik dit palet er gewoon maar erbij ga houden om te pennen. Ik weet niet of het echt mijn doel is om deze op te maken. Ik weet ook niet of dat haalbaar is voor het eind van het jaar. Maar ik ga hem gewoon erbij gebruiken. Zodat ik de kleuren wat beter kan combineren. Dit palet was aan het begin van de maand gewoon helemaal ongebruikt. Dus op zich heb ik best wel veel oogschaduw al opgebruikt. Als je het zo ziet. Tenminste vind ik voor een maand. Ik heb niet echt een heel erg groot doel hiervoor. Maar het zou best leuk zijn als ik de pen raak op deze kleur. Ik denk wel dat dat haalbaar is. En misschien zelfs op de creamy kleur hier. Omdat ik die ook dagelijks gebruik. Dus dat ga ik proberen. Dan was dit mijn update voor Pen & Palette. Na 2 maanden ziet mijn paletje er dus zo uit. Het gaat best wel vlot. En ik ben benieuwd of ik hem voor het eind van het jaar op kan gebruiken. En natuurlijk ben ik ook heel erg benieuwd hoe hij er volgende maand weer uit gaat zien. Ik ga weer proberen om op tijd een update te filmen. Niet dat het weer 2 maanden duurt, maar gewoon weer iedere maand. En dan zie ik jullie weer bij die video. Doei!